Er is de laatste tijd nogal wat protesteerd in de komst van Wiemoen. Toch zullen ze er komen matten. Friesland had met het Rico-apparaat 430 megawatt om wienenergie op te wekken. Nu is dat nog 160 megawatt. Friesland van de Wien hoopt het met haar een aanpak voor elkaar te krijgen. De insteek bij ons is dat we het in eerste instantie van onderhoud willen. Wij zorgen dat we binnen kansrijke, goede locaties, waar er afstemming is met omwonenden, waar ik belang van natuur en milieu meegenomen wordt, waar goed zien wordt naar compensatie voor omwonenden en dan pas dat er een totaalplan gemaakt wordt. Er binnen in totaal 68 plannen in Tjenne. De helft hiervan is neffens Friesland van de Wien geschikt. Komende weken kunnen omwoners hier haar mening over in speciale regiogeerkomsten. En ik wordt er een enquête houden. Ik denk dat het oorlis is, maar de bevolking zegt, maar dit is het idee. Hoe denk je immer en hoe kunnen we elkaar te meer te komen? Hoe komen we er met elkaar uit? Dat wordt de uitdaging van Friesland. De resultaten van de geerkomsten en de enquête worden oerlangen onder een speciale commissie, maar is voorzitter Pieter Winsemius. De commissie zal met een definitief plan komen dat de provincie mee aan de slag moet. Maar wat had de protesten in de Wiemoen aanhouden? Nou, dan is het zo en dan komt er dus niks. Dan blijven die 160 kleine molentjes gewoon staan draaien in het landschap. Dan veranderen we niks. En dan is het ook terecht, denk ik, dat het Rijk zegt, dat meneer Kamp zegt van nou, dan gaan wij het wel bepalen.